Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De man die vrijdag in de Calle Talco werd neergeschoten staat voor aanstaande woensdag op de rol van het Hof. De man moest voorkomen in de zaak Toomba. Marlison Sueño Pieter werd verdacht van het in bezit hebben van een Beretta die de autoriteiten in zijn huis aantroffen tijdens een gerechtelijke inval. De inval werd gedaan nadat zijn telefoon was afgetapt. Tijdens een van de gesprekken noemde hij zichzelf Sueño en gaf aan het vuurwapen in huis te hebben. Pieter ontkende dat het wapen van hem was. Hij noemde de naam van een vriend. Na de inval werd Pieter een maand vastgezet, maar daarna vrijgelaten door de rechtercommissaris. De vriend moet nu aanstaande woensdag alleen voorkomen. Financieel experts hebben aangegeven dat de verandering van een omzetbelasting van 6% naar een algemeen bestedingsbelasting van 9% niet voldoende is. Het zou eigenlijk verhoogd moeten worden naar 15%. Pas dan zou de regering voldoende inkomsten krijgen uit de indirecte belastingen. En daarmee zouden de uitgaven van het openbaar bestuur gedekt zijn. De OB wordt in augustus omgezet naar een ABB. De ABB zou eenmalig zijn en worden geïnd op het moment van import van goederen. De regering hoopt hierdoor de belasting sneller te kunnen innen. De vereniging Urologen heeft een tijd geleden een brandbrief aan minister van Gezondheid Camelia Reumer gestuurd, maar hebben daar nooit antwoord op gekregen. Daarom schrijven zij nu via de pers een nieuwe brief aan de minister. Volgens de urologen is tot op heden niet geïnvesteerd in instrumenten en zij maken zich ernstige zorgen. Minister Camelia Reumer heeft aangegeven dat de basiszorgverzekering, die in 2013 is gestart, niet voor de beoogde daling in de kosten heeft gezorgd. De vereniging vraagt de minister dan ook hoe zij deze kostenvermindering denkt te gaan aanpakken. Binnenkort gaat de Raad van Ministers zich buigen over de namen van kandidaten die bij de 9 ministeries voor de functie Financial Controller en Financial Auditor worden aangesteld. De bedoeling is dat deze personen de ministeries gaan helpen bij het financieel beleid van de regering. Er worden in totaal 18 mensen benoemd. Tijdens een indrukwekkende ceremonie hebben afgelopen zaterdag 60 studenten van de Intercontinental University of the Caribbean hun bul gekregen. In zijn toespraak liet professor Dr.-ingenieur Valdemar Marcha weten trots te zijn op de hoeveelheid studenten die dit jaar afstuderen. Verder gaf hij aan dat zij Curaçao kunnen helpen om vooruit te komen. De universiteit biedt een reeks studies aan op sociaal-economisch gebied. Van de Curaçaose baseballspelers had Kensley Jansen een goed weekeinde. Zaterdagavond gooide hij goed en gisteravond zorgde hij dat zijn ploeg de partij won. Hij was host voor de Curaçaose voetbalploeg die bij de wedstrijd aanwezig was. De Curaçaose ploeg speelt morgen in Los Angeles tegen Jamaica voor een plaats in de kwartfinales. Het dodental van het instorten van een pand in aanbouw in Cambodja is opgelopen naar 28. De slachtoffers zijn bouwvakkers die in het gebouw sliepen. Het is niet duidelijk waardoor het gebouw instortte. Er zijn ook zeker 24 mensen gewond geraakt en reddingswerkers hebben vandaag 2 mensen levend onder het puin vandaan kunnen halen. Volgens bronnen in het ziekenhuis zijn ze er slecht aan toe. De politie heeft 4 Chinezen aangehouden in verband met het ongeval, onder wie 3 bouwopzichters. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.